Wendy, goedemorgen. Ja, goedemorgen Glinde. Fijn dat ik bij jou te gast mag zijn. Ja, nou leuk dat ze er is, meisje. Ja, ik ben ontzettend benieuwd. Wij hebben vandaag in het Munttheater een livestream uitzending. Ja. Met als thema Vastenavond. Vastenavond, ja. Voor mij als Bredanaar, wij hebben het altijd over carnaval. Dat is natuurlijk een groot verschil. Maar volgens mij delen wij één ding. En dat is lekker en goed eten tijdens de carnaval of tijdens de Vastenavond. Toen ik hier in Weert kwam een jaar geleden, toen zei iemand tegen mij... Ja, maar er is wel één plek waar je moet zijn voor goede worstenbroodjes. En dat is bij Wendy van Tostibar Dikke Miek. Nou, kijk. Dus ik dacht, nou, wat beter om de mensen thuis eens uit te leggen hoe we een goed worstenbroodje kunnen bakken. En misschien heb jij dan nog wel een tip om een echte Limburgse lekkernij te bakken straks. Ja, nou, kijk, chic. Dat is hier best terecht gekomen. Nou, ja, worstenbroodjes. Het is niks zo lekker als je vuurteen op trap gooit even een lekker warm worstenbroodje Ja, eten. precies, Dus, precies. we zullen dus gewoon beginnen. Ik heb al het een en ander een beetje vuur bereid. Ik heb hier al wat gehakt in de kom zitten. Ja. Ik moest een heusje aantrekken. Ja. Doen wat peper en zout in het gehakt. Zit er nog iets bijzonders door dat gehakt? Ja, dat is familiegeheim. Oké. Dat kan ik nog niet vertellen. Dus, Familiegeheim. Familiegeheim, hè? Oké. Familiegeheim. Maar ja, peper en zout, dat doet iedereen erin. Dus we goeden er wat peper en zout in. En een smaakversterker, daar kun je iets van pakken voor, ik weet niet wat ze in Brabant doen, maar je kunt iets van Maggi pakken, of van ketchup, of worcestersaus. Om het een beetje op smaak te brengen. Ja. Kijk eens, alsjeblieft. En dit mocht je nu even goed onderheen knijden. Gaan jullie vaak op stap tijdens de Vastenavond? 5 dagen? 5 dagen? Ja, is dat lang zat? Dat lijkt mij wel. Ja. En dan als woensdag plat. Dan is het klaar. Dan is het klaar. Dan, Of haringappen, want dat doen wij. Nee? Dat doen Oh, dat we vind ik altijd wel lekker op woensdag. Nee, meestal is het aan de piep vliegen en dan is het klaar. En wat voor muziek vind je dan leuk tijdens de Vastenavond? Ja, dwelmuziek? Nee, van die echte wierter platen. Dat vind ik Oh, echt het ja. leukste. Maar die huurt je bijna nergens meer. Dus dat is Nee. wel... had je vroeger zo'n gele LP met groen, met een groene rog erop. Ja. Ik weet alleen niet meer wie dat die heet, maar ja, dat waren de nummertjes. En dan weten we als het eind klaar is, wat het volgende weer gaat beginnen. Nou, het gehakt is klaar. Dan gaan we even deeg draaien in de keuken, Ja. want dat is die de keukenmachine. Dus dit moeten we even wachten. Dat huisje moet ze doen, dan moet ze door naar de voedingsbak goezen. Ja, lopen we even naar de keuken voor het deeg aan te zetten, dan kan dat ook. Ja, een beetje meel in de mengkom. Gewoon standaard, Gewoon traditioneel. Nou, wat wel makkelijk is, want je kunt dit allemaal met gist en alles doen, maar als je weinig tijd hebt, kun je ook een standaard broodmix pakket pakken. Ja. Er zit de gist al in, dus ja, dat is af en toe wat sneller. Zachte boter. Ja, lauw warm water, Ja. deegmachine aan en draaien maar. Ja, dat moet ik dus thuis dan met de hand. Nou ja, dan werd ze een leuk cadeautje te vragen voor de verjaardag. Ik weet niet, dan moet dat deeg een tijdje rijzen Ja. voor die worstenbroodjes. Dat klopt. Zullen we in de tussentijd beginnen aan de Limburgse Het Limburg, lekkernij? ja, zeker. We gaan iets Limburgs maken. We gaan knapkoek maken. Ik heb er nog nooit van gehoord. Nee, knapkoek is een bros kuksje met sokken erop. Klinkt goed. Ja, zeker, zeker. De mengkom, ja. Wat hebben we nodig? Bloem, Ja, dat mocht erin. die mag hierin. Ja. Ja. Ja, de sokker mocht erbij. En de boter. Alles mag gewoon bij elkaar. Alles erbij heen. Een geklopt ei. Even kijken, moet dat er helemaal in? Even kijken. Ja. Ze heeft er echt verstand van. Oh ja, maar Alles bij elkaar? alles erbij. Zeker weten? Nee, maar doe het maar. Kan toch niet mis, gewoon een zat sokker in en is het altijd goed. Ja, daarom. Nou ja, dit komen we weer achter in de keuken even draaien. Alsjeblieft. Yes. Ondertussen trouwens staan we hier dus in de keuken van Tostibar Dikke Miek van Wendy. Het ruikt hier lekker. Dus mocht je nou een keer door de week in de stad zijn en denken, waar is een goede plek om te lunchen? Bij Wendy. Nou, wat reclame. Ja. Nou, nog maar een keer.
dan mocht dit deeg ook even een half uur rusten. Oké. En dan kunnen we ondertussen verder met de worstenbroodjes. Goed idee. Oké dan. Verder met de worstenbroodjes. Ja, het deeg. Dit heeft 10 minuten liggen rijzen, hè? Ja, dat dit even 10 minuten liggen rusten. Liefst op een beetje een warme plek. Beetje een warme plek. Ik heb hem ingepakt in een beetje folie en een doekje. Oké. Even. Ja, nou kijk, het deeg is gerezen. Ja. Even een keertje doorknijden. En dan gaan we er bulkjes van maken. Van een 45 gram. Okay. 45, nee 46. Ongeveer. Even kijken, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ik ben een beetje autistisch, maar... Dan moet het er 16 zijn. Nee, dat is helemaal prima zo. Maar die bulkjes... Als pap deed dat vroeger ook en dan moest ik helpen in de bakkerij en dan dacht ik dat ik het allemaal perfect had gedaan en dan moest hij eerder bulken nog een keer in zijn hang hebben. Maar ik merk dat ik het zelf ook doe. Dan gaan we nu eerder bulken 1 voor 1 uitrollen. Ja. Het gehakt gaan we, doe ik bij eerst trouwens even in zo'n spuitzak. Ja. De meeste doen eigenlijk van het gehaktje rolletjes maken. Ja, dat doen wij thuis. Ja. Een rolletje draaien en dan... Ja. Ja, dat heb je meestal nodig met wat steviger gehakt, maar ik heb mijn gehakt niet te veel paneermeel erin zitten, want ik vind het niet lekker als je zo'n druge, harde, klomp vlees erin hebt zitten. Ja. Dus daarom doe ik geen rolletjes maken, maar doe ik alles netjes in een spuitzak. Ja. Maar ga je nou dit jaar ook vast een ormtje in Wiertveren? Of, Als het kan, dan ga ik dat zeker wel proberen, ja. Ja? Ik ben inmiddels bekend met de tram. Met dus, de tram, ik denk dat ik daar toch wel even binnen ga kijken. Ja. Want ja, vorig jaar was er niks. Nee. Nee, en ik had natuurlijk gehoopt dat we dit jaar in het Munttheater ook de bonte avonden zouden hebben. Maar ja, dat is helaas ook niet doorgegaan. Nee. Dus ik hoop toch volgend jaar met die echte traditie wel een beetje kennis te kunnen maken. Dat snap ik. Ja. Zo. Ik doe het tussen bakpapier rollen. Ja. Want anders dan is het zo geknoeid op die dingen. Ja, en eerder lepje doe ik dus met de hand rollen. Het is geen machinewerk, al doe dat soms wel wat makkelijker zijn. Dat proef je de liefde aan af. Ja, absoluut. Kijk, het verschil is met de Brabantse worstenbroodjes en de worstenbroodjes die ik maak. De Brabantse worstenbroodjes die zijn altijd touw aan de zijkant. Ja, dat klopt. Ja. Dus dat kunnen we doen. We kunnen er een paar open maken. Ja, we zijn nu in Limburg, hè, dus dan doen we het op de Limburgse manier. Nou ja, is er een speciale Limburgse manier. Ik zal er even een flink stuk worst erin. Ja. Kijk, en dit is een wiersworstenbroodje, dat hoor je aan de zijkant open. Ja. Op de bakplaat. En dan kunnen we aan de volgende beginnen. Komt goed. Ja? Kijk, dat is dicht de spuitzak. Dan zal ik ze hier rollen. Nou, nog 15 te gaan. Kijk, de leste. Ja, de lessen. De rest hebben we al achter in de keuken gelegd. Ja? Ja. Die liggen weer lekker onder een dekentje te rusten. Yes. Nou, die leggen we ook achter neer. En dan kunnen die lekker een uur rusten. Ja, helemaal goed. Oké. Nou, die worstenbroodjes die liggen te rijzen. Die moeten een uur voordat ze de oven in kunnen. Ja. Een uur riezen en dan is het een beetje luchtig weer. Ja. En gaan we nu verder met de knapkoek. Met de knapkoek, ja. Okay. Dit deeg die het ook net een half uur in de koelkast gelegen. Ja. Kijk, deze. Hey, dan maak jij door de week eigenlijk tosties. Ja. Je hebt een tostibar. Hoe ben je daar dan ooit zo mee begonnen? Ja, ik wist dat ik iets anders wilde dan wat ik deed. En ik wist dat het iets met eten te maken moest gaan hebben. En ik wist dat het iets moest zijn wat
Ja, wat ik allemaal zelf kon. Ja. Ik heb natuurlijk geen opleiding tot iets van koken of horeca. En toen zat ik ergens een tosti te eten en toen dacht ik van, hé, dat kan ik ook. En zelfs nog beter. Dus toen is eigenlijk het idee voor een tostibar gekomen. Nou. Ja, ze werden wat plekkiger genomen, omdat de deeg weer al wat warmer aan het geworden is. Nou, de plaat zit vol, dit restje deeg, dat cookie dough, hè. Dat kunnen we dadelijk zo opsnuiken of zo. Dat is een beetje een dikke. Nou, dit strieken we in met eigeel. En dan doen we er nog wat suiker overheen en dan kunnen die de oven in. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of mensen nou thuis denken, oh ja, ik doe eens mee. Dus als je nou thuis zit aan het maken bent, of worstenbroodje aan het bakken bent, zet het even online op Facebook of Instagram. En tag dan Dikke Mik of het Munttheater. Ik ben heel benieuwd hoe het bij jullie thuis gaat. Nou, ik vind dat we dit al ook weer fantastisch gedaan hebben. Sokken erbij. Nou, dan kunnen die eens in de oven. Gaan we die bakken? 10 minuten, 220 graden. Ja, klopt. Zo, klaar. Wacht even. Ik moet zeggen, ik als koffie verdiend. Oh, dat ruikt super lekker. Die zijn echt hartstikke groot geworden. Ja. Nou, kijk eens. Hoe heerlijk dat eruit ziet. Nou, Ik zeg tijd voor een bakje koffie. ik moet zeggen, lekker. Toch? Hey, proost. Proost. Op de vastenavond. Zullen we er eens een gaan proeven of het, als ze zijn ook nog zochten. Ja, als ze dan straks haard zijn, dan zijn ze echt knapperig en bros. Dus eigenlijk moeten we gewoon nog... Eigenlijk moeten we wachten. Eigenlijk dat gaat niet lukken, hè? Maar nee. Ja. Eigenlijk zijn ze over een uur op zijn best. Ja. Nou ja. Die gaan wel lekker. Oh, heuk. Ja, daar krijg je er dus van als je geen geduld hebt. Oh. Maar lekker. Worstenbroodjes insmeren. Dadelijk nog even met eigeel, net zoals dat we dit gedaan hebben. En dan kunnen die de oven in. Nou, maar dat doen we wel even achter in de keuken. Dan Oké. is het hier netjes opgeruimd nu en dan... helemaal goed. Ja, hier heeft toch iedereen zin in? Oh. Kijk toch eens, jongens. Kijk toch eens. Nou, Glinde. Eigen Goed gebakken gedaan. worstenbroodjes. Nou, zie toch? Met het geheime recept. Ja. Nou, het is Lekker, een prachtig geluktje. Ik lust er wel een. hè? Ja, dat snap ik. Dan gaan we er daar lekker aan beginnen. Ik wou net zeggen. Wendy, super bedankt dat we bij jou langs mochten komen. Ik hoop dat heel Weert deze week aan de bak gaat. Het zij met de knapkuken of met de worstenbroodjes. Ik kijk ernaar uit. Ik wens jou een hele goede vastenavond. Komt zeker goed. En daarna Dus- komen we lekker weer een keer een tosti eten. Laten we hopen dat we er gauw een keer naar drinken met die Zeker dagen. weten, hè? ja zeker weten. Dankjewel hè. Dik ook bedankt. Hè?